Het is maaitijd. Ja, en dan zag ik die vriendin weg. Ja. Oh, yes. De vele methoden die zorgen ervoor dat wederkerig contact tot stand brengen kunnen. Want mensen die het zelfs net meer goed op haar woorden komen kunnen of de informatie net meer goed verwerken kunnen. Er zaten 2 motten in een oude jas. En die 2 motten, die vonden het pas. Het is in dit geval toegepast theater als middel, maar de kracht zit hem in de acte de persoons. Hoe kom je binnen? Hoe presenteer je aan de bewoner? En hem noem ik Bas. Ik dochter van motten in mijn oude jas. In dit project hebben wij zocht om amateur toneelspelers. Vanwege de grote Friese historie in het amateurtoneel is dit een hele goede provincie om een pilotdeel te zetten. En omdat we genoeg toneelspelers hebben en we hebben vanzelfs dus taal. Heel soort mensen met dementie vinden het ook fijn om hun eigen taal aanspreken te worden. Van harte gefeliciteerd met jullie certificering. En ik vind het geweldig dat degene met misschien wel het minste spelervaring, en jij bent iemand die eigenlijk weinig gespeeld had hiervoor, hè? En zij neemt dan de rol aan van Emma Watson, actrice. En dat doe je met zoveel flair en plezier, stap jij in die rol. Ik kan gewoon zien dat jij dat gewoon, nou, alsof je daar echt honger naar hebt om die kant van jezelf uit te leven. En dat is heerlijk om te zien. Wij binnen de pilot begonnen in Friesland. Ik mei omdat in 2018 wij culturele haardstad binnen. En dat is vanzelfs een mooi gegeven. En het doel van culturele haardstad is de Iepen Meerskip om in contact te produceren buiten Friesland in Nederland, maar ik buiten Nederland, Europa. En ook in bijgelijks Engeland, Finland, we Tapas Theater is al volle verder in ontwikkeling. En daar hebben wij in contacten mee. En wij zouden het natuurlijk heel mooi vinden als wij hier het project afsluiten kunnen met een symposium in Ljouwert. Om de uitkomsten te delen. En dan ik dus buitenlandse contacten daarbij uit te nodigen. En weer ervaringen uit te delen. Want ja, het is vanzelfs wel zo. De dementie neemt daar. De vergriezing neemt daar. Dus we zullen iets doen maken voor een dementievriendelijke meerskip. En dat mensen genoeg zin hebben, de ouderen.